Het is leuk, want we zijn er bijna. Sarah heeft nog steeds geen idee. We hebben lekker lunch. En wat hebben wij? Patatjes. Vind je het leuk? Ja. Lekker, hè? Heb je mee zin? Ja. Wacht dan. Hou ik van. Goedemorgen, deze stormachtige woensdagochtend. Zo, moet je kijken, Sarah, die hele takken. Het waait echt te hard. Maar kijk nou, de lantaarn is er afgewaaid hier. Het is echt noodweer. Maar goed, wij zitten in de auto en wij zijn ergens naar onderweg. Maar Sarah weet nog niet waar we naartoe gaan. Dus dat is een verrassing. En ze mag gaan raden. En als ze het raadt, dan zeg ik het. En anders zeg ik alleen maar nee. Dat is het spelletje. Mama, wil je alleen ook hints geven? Nee, ik heb gisteren al een paar hints gegeven. In het begin één. Maar de hint is ook als we aan het rijden zijn. Dan kan je dus kijken welke kant op gaan. En je weet al een heleboel dingen die het niet zijn. Dus dat gaat helemaal goed komen. Rond het kruis. Voor nu gaan we eerst door de storm proberen ergens te komen. Nou, ik vooral wat lekker lopend. Ja. Zo gaat het als de moeder van Roem dan. Ik zeg niet waarom, maar het is nooit. Ja, rustig. Zo. Het is leuk, want we zijn er bijna. Sarah heeft nog steeds geen idee. Dus, ja, dadelijk ga ik het zien. Ja, want het is nog 3 minuutjes rijden. Dus je moet het zo toch kunnen raden. Spannend. Ga nu goed nadenken om je heen kijken. Oké? Maar ik ken hier de weg. Nee, maar je ziet het dadelijk wel. Dan ken je het wel. Oké. Goed kijken, denken. Of je net weet. Ik denk dat je het dadelijk wel gaat raden. Zij had het ook lastiger. Want normaal rijd ik anders. Maar ik zet, als ik door druk verkeer moet, altijd mijn navigatie aan. Want als het dan ergens toch vast staat of wat dan ook, dan stuurt hij me eromheen. Ja, nog 2 minuten. Maar dan sta je niet zomaar vast dat je het niet door hebt. Want dat komt natuurlijk niet op het nieuws of zo. Maar hij stuurde me dus inderdaad best wel een weg om. Ik wil niet eens om. Het was even lang als de normale weg. Zij zijn geweest, alleen een onlogische weg. Maar daar was het dus wel rustig. Maar ja, dan kon ze natuurlijk helemaal niet raden, want dat herkenden ze helemaal niet. Terwijl deze weg, ze kan het wel herkennen. Maar het zou wel moeilijk zijn geweest. Je kan het bijna zien of je net dan weet waar we naartoe gaan. Je bent er wel eerder geweest, dus je kan het echt wel raden. Het is heel leuk. Klim. Nee, niet bij de klimmuur. Ik weet niet eens of jij dat leuk vond toen. Ik vond het wel leuk. Je vond het wel leuk, maar je vond het ook wel eng en spannend. Brug, gaan we naar de brug? Maar moet ik deze hebben? Ik dacht, dan gaan we naar de brug. We gaan niet naar een brug. Dat is wel te verzuimd. Nee. Goed kijken of je het weet. Juffrouw Kastelot. Ja, je hebt het geraden. Vind je dat leuk? Ja. Ja, dat dacht ik al. We zijn er. Dus het ging door. Ja. Alleen alle buitendingetjes, dat kan je nu ook al zien. Ook door de storm, dat ligt allemaal plat. Ja, dat is. Maar ja, hè? Dat dus maakt niet uit. Er zijn ergere dingen in het leven. Ben je 1 of 2 kleuren? Ja. Daar is een paarse. Daar.
vrouw het lastig met al die kleine kindernageltjes. Ja, dat is moeilijk. Dat is heel moeilijk. Moet ik kribbelen? Ik heb je nagellak, hè? Dan is ze klaar, wees maar niet bang. Je moet wel een beetje lachen. Oh!
Oh, onderweg naar huis. Het was heel erg leuk. Maar wel vermoeiend hoor, Sindel. We hebben wel echt veel gelopen en gedaan, hè? Ja. Ja, je was hartstikke leuk. Ben je voldaan? Ja. Lekker naar huis. Het gaat nu opeens helemaal los. Echt jammer. Het was tussendoor vanochtend storm dit zo hard. Daarna viel het echt mee. En nu zei ik dat het regent. Echt, hou ik van. Wij zijn weer thuis en er is een pakketje binnengekomen. Oeh, dit wilde ik eigenlijk al veel eerder. Het heeft best wel lang geduurd. Ik heb dit jurkje besteld van Patricia Pepper. Dat was eigenlijk met het hete weer. Maar toen kwam die niet binnen. Oh, het ziet er wel heel klein uit, moet ik zeggen. Oh, het valt mee. Maar ik ga hem toch wel even moeten passen. Oh nee. Ik vind een kort jurkje niet erg, maar ik heb het gevoel dat hij wel heel mini is. Terwijl ik hem wel echt heel leuk vind. Want hij heeft hier ook zo'n hol aan de voorkant. Dus hij knoopt hier, zeg maar. Maar ja, ik wil ook niet dat de hele boel eruit hangt. Dus dit ga ik even proberen, maar daar heb ik nu geen zin in. Want ik ben best wel moe. Dus dat doe ik morgen wel even. En ik ga nu gewoon even lekker thee zetten en even relaxen. Ik baal trouwens echt. Ik zat echt aan mijn huid te voelen. Hij is zo slecht momenteel. En echt 2 dagen geleden dacht ik echt van wauw, hij gaat echt goed. Maar oké, ik ben moe. Dus ik ga niet heel veel doen meer vandaag. Ik heb echt zes gelopen vandaag. Oh, grap. En ik wil natuurlijk sowieso weer in het goede ritme gaan komen. Maar ik wil ook weer niet heel vroeg naar bed. Oké, ik heb echt letterlijk niks nuttigs meer gedaan. En nu een beetje opgeruimd. Dus ik ga lekker richting mijn bed. Ik wil de vlog nog wel even afsluiten. Ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet natuurlijk niet een duimpje en een leuke reactie achter te laten. En ben je niet geabonneerd, vergeet niet op abonneren hieronder te klikken. Dan zie ik je graag morgen weer. Doei doei!